zowat. We leiden net onder zonder kuksjes, want daar werkt hij het best. Willen we de allernieuwste versie hebben, moeten wachten tot het les. Op rood tablet of zwarte berry is hij in zijn element. Hij is er in 3 kleuren, voor iedereen op elk moment. Zeker voor de Joekskapel aan het fluiten is, wanneer de wever de bonde kom het kortste is. Of Jan de Prins speurt, of hij alleen maar bluff, en welke kastelein de allerbeste gif. Hoe lang de optocht zal gaan trekken, hoe lang geen dag mocht blijven plekken. Ik ben zo blij dat ik hem heb. De roodkerel kunnen vasten overzet. De vasten overzet, die wil geen crasje. Zorg voor